Toen mijn plan om te emigreren niet doorging, wilde ik hier gaan pionieren, in Friesland. Hier een nieuwe uitdaging en het avontuur. Met theater het moeilijke zichtbaar en bespreekbaar maken. Wat beweegt en bezielt mensen. En zo ontstond de Emigrant en we noemden ons Pier 21. Naar de pier in Halifax, Canada, waar emigranten voet aan wal zetten en waar hun avontuur begon. En het maakt in één koffer. Ja, doe je erheen, hè? Doe ik alleen maar duizend en snuizen kleren. En het was overal, maar ik niet en meer hoe ik niet. Het was sinds een lange tijd totaal uitverkocht, mijn Friestalige toneelvoorstelling hier in de Bittler. Bomvol. Ik werd er helemaal blij van. Wie is die man die dit voor elkaar krijgt? Ik zei tegen de toen nog jonge David, als ik je ergens mee kan helpen, dan moet je me maar eens bellen. De volgende dag ging de telefoon al. Typisch David. Ik nam in huis, ik zei, dit vlek je me niet weg. Hij zei, wat zo stil. Denk je dat ik niet terwijl de wet voorschreeuwen? Dan moest er goed om denken, wat zei alles is wat er bij. Ja, je wil je verhaal kwijt, no? Ja. Of die eigen mem, bij gelijks. Tja, hoe het leven van de boeren van nou en hoe ze het dan als bij hem beleven hast. Of vooral je niet inspireren. Ja, dat is hartstikke mooi. Het is een cadeautje, dus dan daar een voorstelling om wat je kust. En dat er zoveel mensen kan op aankomen. En dat ze zoveel van haarzelf in die verhaal dan zien komen. Het wonder van theater. Ja, dat is mooi. Nou, had misschien verstaan van goudvisken en cavia's, maar uit boerinnen is voor zo'n ongeschikt. Ik weet net goed hoe beginnen mag. Ze is dood op de stijl. Het moet precies goed zijn. Elk woord telt. Dat is mijn gevecht als actrice met de tekst. Het moet er makkelijk uitzien, alsof het zomaar ter plekke uit je mond komt te rollen. Wel fijn dat ik hier bij Pier 21 de ruimte krijg om mee te denken over de tekst. Om daar kritisch op te zijn. Om er het beste uit te halen. Samen met de schrijver, regisseur en mijn tegenspeler, natuurlijk. Want ook al zit de zaal vol publiek, het blijft gewoon een beetje eng. Maar het is ook het mooiste wat er is. En dan denk ik vooral aan diegenen uit ons midden. Die voor een vuurpeloton zijn geplaatst. Het is zo bijzonder om een voorstelling te mogen spelen over een geschiedenis op de plek waar het ook daadwerkelijk gebeurd is. En dan ook nog zo'n bijzonder verhaal uit de Tweede Wereldoorlog. Een geschiedenis die nog altijd doorwerkt in het heden. En die schaduw, het skaat van het verleden, dat voelde je elke keer als wij speelden. Wij voelden dat niet alleen, het publiek, dat voelde dat met ons mee. Hoe lang blijf je een held? Wat is geoorloofd? Waar liggen de grenzen? Dat blijft altijd actueel. Laten we dat nooit vergeten. Dat bizarre gevoel dat die oorlogsjaren mijn finest hour waren. Toen voelde ik me vrij. Verhalen die vormen ons en verbinden ons. Elk had een belangrijk verhaal te vertellen. Het is zo mooi om met elkaar naar die persoonlijke verhalen te luisteren. Elke jaar weer. Honderden vertellers die de moed hebben om persoonlijke verhalen met ons te delen. En overal. Want de meest bijzondere verhalen lezen gewoon in uw huiskamer. Hoorden we zachtjes muziek en uit het niets. Mijn ziel loopt over, borrelt, vloeit, druipt. Mijn ziel is overvloedig en onuitputtelijk van mij. Nana Kofi, dat is zijn naam. Ik was echt verrast, blij verrast toen ik benaderd werd om mee te werken aan de viering van de afschaffing van de slavernij. Voor het eerst hier in Leeuwarden. Bewustwording creëren en een dialoog op gang brengen. Want elkaar daadwerkelijk zien en horen, dat doen we te weinig.
Ik ben dan ook dankbaar dat ik de kans heb gekregen om samen met zoveel anderen het verhaal te vertellen en onze gedeelde geschiedenis ook hier in Friesland zichtbaar te maken. Om samen een gelijkwaardige toekomst tegemoet te gaan. Ik ben Mien. Mooi dat jullie er allemaal zijn. Een vogeltje van Meertijns. Dan kunnen we meteen beginnen. Maar de Knut had de BNSA volle te vertellen. Hoe klimaatverandering, hoe het zijn snaffeltje hield die het kwatter werd. En hoe de vliegend van Siberië via uw Zwaardzee naar de Rhône van de Sahara in Mauritanië. Hoe docht dat? Een bijzonder verhaal dat hoe de hele trekroute verteld worden moet. En dat had de vaststelling dienen. In Friesland, Duitsland, Aast in Denemarken en we zullen Knut zelfs in Mauritanië spelen. In het Arabisch. Hoe mooi is dat? Tien jaar Pier 21. En het voelt alsof we nog maar net begonnen zijn. En na meer dan 15 voorstellingen is het nog lang niet klaar. Bij Meidje Theater hoe u stiert. Er zijn nog zoveel kwesties die erom vragen om goed theater over te maken, omdat het ertoe doet. Dus, het is tijd om de vleugels nog verder uit te slaan, de grote oversteek te maken en het onbekende tegemoet te gaan.